Je bent met jouw auto in het water geraakt. Natuurlijk niet slim, maar het kan gebeuren. En dan merk je dat de deur niet open gaat. Wat kun je dan het beste gaan doen? Is dat antwoord A, een zijruit inslaan? Of antwoord B, de voorruit inslaan? Of is het antwoord C, 112 bellen? Nou, als je 112 gaat bellen, dan tegen de tijd dat de hulpdiensten er zijn, is het te laat. Dus dat gaan we niet doen. En de voorruit die kun je niet stuk slaan, die is van gelaagd glas. Je kan slaan wat je wil, er komt hooguit een paar barsjes in. Dus het juiste antwoord, een zijruit inslaan. Dat doe je met een veiligheidshamer, zo'n ding met een metalen punt eraan. Dat doe je in de hoek van de zijruit. En heb je toevallig geen veiligheidshamer in de auto, pak dan je hoofdsteun, daar zitten ook punten aan, dan kun je ook het raam mee stuk slaan.